Kunstenaar Anant Dwarka heeft afgelopen vrijdag zijn nieuwe solo-expositie Ma aan het publiek gepresenteerd. De expositie bestaat uit 21 verschillende foto's die allemaal uniek zijn. Het titel Ma heeft hij uitgekozen in verband met de 70ste jaardag van zijn moeder op 31 maart. Het woord Ma klinkt voor de kunstenaar diep en het gaat gelijk in je ziel, zegt hij. Zijn kunstwerken omschrijft hij als een weergave van wat hij ziet en droomt. Dwarka staat inmiddels nationaal als internationaal bekend om zijn schilderijen. De kunstzinnige schilder blijft niet stilzitten en vertrekt de komende maand naar Nederland voor een expositie in Amsterdam. De kunstenaar geeft verder aan dat Surinamers de afgelopen tijd wakker zijn geworden wat kunst betreft. Kunst is ook even belangrijk als je leven. Want wij mensen leven samenleven met kleuren, cultuur van alles. En daarom kunst, het is iets van je ziel erin. En zo mensen ze hebben ook nodig. Want kijk, hier, het thema is ma. En vooral sowieso, ik was ook een kindje, ik heb ook, mama is hier. Dus elk mens, elk persoon kan in een iets zien. Zijn eigen ding. Later de maand wordt je moeder 70 jaar. Ik heb begrepen dat jouw moeder een belangrijke rol speelt in je leven. Kun je een stukje daarover vertellen? Ja, helemaal. Want kijk, ik weet dat het leven is van een tijdje ben je op aarde, een tijdje moet je weg. Je weet maar nooit wanneer ga je weg. Dus sommige mensen, ja, vind ik jammer, ja, dat is de leven zelf. Dat zo'n vader of moeder zijn, vader wordt je groot, is al lang weg. Maar ze zeggen dat zonder ma, je kan niet goed leven. Want ma is echt is de moeder aarde. Dus het is hetzelfde ding. Als laat maar zeggen, overdag, de zon is zo fel, het is warm en je hebt een schaduw nodig. En als je onder de boom gaat, je voelt die schaduw, dus zo voel je ook bij je ma zelf. Kunstenaar Anant Dwarka bij de opening van zijn nieuwe solo-expositie Ma. Met zijn nieuwe kunstwerken deelt Anant Dwarka het publiek de liefde voor zijn moeder. De solo-expositie is van 23 tot en met 26 maart in het Lalaroek, in de Lalaroek Ballroom.